Nou, een hele goede morgen. Ik weet niet wat hier is gebeurd. Dit is het. Ja, sorry. Dit is het. Tada. Ik ga even een hele snelle get ready with me doen. Want ik heb helemaal... Oh, ik heb zo'n jeuk aan mijn kop. Door die matten. Dit is het. Oh, het is zo geweldig, dat haar. Ik heb geen idee wat ik hier nog mee moet... doen. Ja, ik ga het maar even feunen snel. En dan ga ik even een make-upie. Ik heb mijn gespraytent. Mijn vingers dus niet. Ik weet niet waarom. Het is echt... Ik weet niet. Het is een week. Nou, dit is even snel. Ik heb alleen even de voorkant gefeund. Ik heb er helemaal geen zin in. Ik heb gisteren wel even met dat spul gedaan. Waar is dat spul? Hier. Kijk, die tanning drops... bij Skin Clinic Rotterdam te koop. Maar je moet hem even met die Radiancy. Ja, ik heb het met Nivea gedaan. En hij is... Op zich is die echt super. Want dit alles is helemaal top. Maar ik kan mijn handen gewoon niet doen. Maar ja, goed. Mijn vriendin van de spreten, die kon niet. Ja, dat is een hel. Ik heb wel weer nieuwe dingetjes. Ik heb een nieuwe lipcombo. Die wilden jullie heel graag zien. En... Wat heb ik nog meer? Oh ja, en een nieuwe concealer. Wel de goede kleur. En een nieuwe blush. Zo dodelijk. Dit is mijn kleur. Maar die is op. We gaan het gewoon proberen. Nou, hij doet het. Niet heel veel meer. Dus ik raak een soort half in paniek. Maar goed, weet je, we gaan er maar mee door. Hier pak ik ook weer veel te veel van. Het is echt een... Het is een week, het is een dag. Maar ik ben heel positief. Vind ik zelf. Weet je. Maar het is niet dat je denkt van... Nou, super duper. Dit ook. Ik haat dit, hè. Nieuwe concealer in de kleur 5 medium. Dus nou... Ik moest dus echt wel een paar tinten lichter gaan. Want de vorige keer... Hij is wel... Ik zeg je heel eerlijk. Hij is super dik. Ik weet niet of ik dat nou zo fijn vind. Kijk. En dan zeg ik heel eerlijk. Ja, nogmaals. Ik wil dat hele Charlotte Tilbury echt niet afkraken. Maar mijn huid kan daar gewoon niet tegen, jongens. Het is gewoon... Het is natuurlijk echt wel plamuur. En het is super mooi. Dus echt voor een avondje stappen of iets. Of weet ik veel. Voor foto's geweldig. Maar als ik dit elke dag opdoe. Nee. Dan laat ik mijn gezicht naar de grintegel. Dus dat gaan we ook niet doen. Maar kijk. Hij blendt wel goed in. Hij is wel super mooi. De kleur is goed. Dus ik ben blij zat. En natuurlijk de bronzer. Ik krijg zoveel een soort vragen. Over wat gebruik je dit en dat. Ja, jongens, weet je, ik moet dat dan in elk filmpje gaan uitleggen. Weet je, ik zou zeggen, volg mij gewoon en kijk gewoon elke week het filmpje. Of filmpjes. Dan hoef ik het ook niet in elk filmpje uit te leggen. Want anders dan denken mensen die mij dus wel elke keer voorbij zien komen. Gaat ze weer? Over de bronzer, Charlotte Tilbury, weet ik veel. Heutemeteut, noem het even, geef het een naam. Die handen. Echt, ik kan mezelf heel goed spraytannen, maar ik ben die handen, ik ben het zat. Maar het is een goede dag. Het is een hele goede dag. Het is een hele goede dag. Nou, kijk, ik ben er weer een beetje hoor. Ik heb een jeuk op mijn achterhoofd. Kijk, dit is de nieuwe blush in de kleur Pillow Talk Matte Beauty Blush. Want, wat is het? Weet ik veel. Wat is het dan? Peach Pop. Die andere was Pink Pop. Oké. Zit er wat aan. Dit is Pink Pop, dit is Peach Pop. Nou, ik denk dan gewoon voor overdag lekker die Peach Pop. Ik weet niet of hij hem gaat pakken, want ik heb geen nieuwe... Kijk, dit is alweer een beetje OrangeJJ. Ja, ik vind het super schattig. Ik hou zo van blushes. Echt, jij kan mij gewoon mevrouw blush noemen. Ik heb nou wel de blush die ik ook met Pink Pop gebruik. Dus ik weet niet hoe dit gaat uitpakken. Ik moet niezen. Ja, dit is helemaal lekker. Je ziet wel een beetje die Pink Pop ertussen. Maar het interesseert me niet.
Mijn zusje heeft mijn nagels weer gedaan. Kijk nou, met van die chroomhartjes. Echt super schattig. Dat kan zij toch echt als de beste. Mascara, ik weet niet wat ik nodig heb. Even wachten. Even dit voor onder de ogen. Om te matteren. Ik doe dat eigenlijk alleen voor mijn mascara. Dat dus mijn mascara niet uitloopt. Omdat ik best wel lange wimpers heb. Ook lange onderwimpers. Waarom is mijn legging nou weer zo vies? Ik word niet goed. Gebruik ik een wimperserum? Nee. Ik doe dus mijn wimpers krullen. Ik doe dat ding niet warm maken. Want het is mijn geluk dat als ik dit ding warm maak, dat ik helemaal geen wimper meer heb. Oh, die hand. Kijk dit dan. Ja, dit is echt... Ik wil mezelf nou zo afschieten. Ik meen het echt serieus. Kijk, hoppakee. Zij is al een beetje gelift. Nou doen we de primer op. Ik ben eigenlijk ook nog een beetje moe. Zeg ik heel eerlijk. Terwijl ik sta altijd wel om 7 uur op. 7 uur, 6:30, 6:15. Nooit later eigenlijk. Ik slaap eigenlijk ook nooit uit. Ja, ik weet niet. Ik zit er niet in. Ook niet met die hondjes. Als die ook eenmaal wakker zijn, dan laten ze het ook wel weten ook, hoor. Wat zijn jullie nou aan het doen? Kokkie en meisje, kom eens even hier. Ze zijn zo aan het donderstenen. En dan deze, de Better Than Sex van Too Faced. Die doe ik daar bovenop. Oh. Ja, leuk hè. Weet je welke ik lang niet op heb gedaan? Die Bordeaux. Ik weet niet meer van welke dat was. Volgens mij Charlotte Tilbury. Die ga ik misschien wel even een keertje weer opdoen. Een Bordeaux mascara. Ja, ik hou ervan. Mevrouw Piep. Wat is er dan? Ga nou eens praten tegen me. Dat zou ik zo leuk vinden. Dan moet er een keer teruggepraat. Oh, ik zit helemaal alles verkeerd te doen. Hebben jullie nog leuke plannen voor in het weekend? Hè? Laten we het nou eens niet alleen over mij hebben. Hebben jullie nog leuke plannen? Hoe gaat het met jullie? Zo, ik vind het helemaal gescheten. Het zit overal bovenop mijn ogen. Maar goed, ik moet echt even nieuwe mascara kopen. Want ik merk dat ik moet steeds meer doen. Daar heb ik geen zin in. Oké, de lip combo waar iedereen weer de vraag over had. De Lip Cheat van Charlotte Tilbury. Ik ga het hem even opdoen. Hij is wel echt... Ik dacht eerst toen ik dit opdeed, nou, dit vind ik niks. Dus hij is best wel donker. Maar ik hou ervan, hè. Ik hou eigenlijk gewoon van dat hele donkere randje en dan met een witte lip. Ja, echt zo heerlijk kan ik dat af en toe vinden. Oh, oh. Ja, ik kan het toch niet. Oké, dus dat is één. En dan hebben we deze. Wat? Zo, wat? Ik kan echt niet lezen. Ik moet echt maar... Crystal Happy Kiss. Happy Kiss. Happy... Schrijf je dat nou weer? Happy Kiss. Super beeldig. Eigenlijk gewoon een beetje een doorzichtige gloss. Dus helemaal niet zo boeiend. Maar dit is hem dus. Ja, sorry. Dit vind ik helemaal lekker. Weet je wat ik ook leuk vind? Die strikken in je haar. Ik heb een strik. Maar dat blijft natuurlijk niet bij mij zitten, want ik moet werken. Dus ja, dat ja niet, hè? Dus nou, dat waren eigenlijk de nieuwe dingetjes. Ik ben super tevreden. Ja. Nou, hoe snel? Kijk, en die was dus uitverkocht. Die setting spray. Setting spray, einde. Moet je hebben. Je make-up blijft er echt langer van zitten. Maar was dus uitverkocht. Heeft ze een mini gegeven. Ah! Zo lief ook. Zo. Maar dit is toch te cute. Even serieus. Dat wil je toch ook gewoon hebben. Ik wil dat eerder hebben dan zo'n grote. Maar goed. Nou, dit was het weer. 10 minuten even een beetje volgeknald. Eigenlijk weer met onzin. Ik ga werken vandaag.
ik zie jullie snel weer.